mevrouw Bouwberg, veel succes, hè? En dat was allemaal. Alsjeblieft. De bewoners van het gasthuis in Millingen liepen de afgelopen week hun eigen vierdaagse. Wij waren bij de intocht op de laatste dag. Hey. Dadelijk de medaille, hè? Ja, die hebben we verdiend. Jij hebt verdiend, ja. Dan was mijn moeder thuis, dan gingen we niet naar thuis. Dan gingen we niet naar huis. Nou, dan gingen we naar huis. Jongen. Hey. Niet naar huis toe. Ja. Kijk eens, Pieter. Gefeliciteerd. Dankjewel. Gefeliciteerd, meisje. Goed gedaan, hè? Gefeliciteerd met deze goede prestatie. Hè? En nou op met de borrel. Ik heb een dubbele. Lekker op, hè, Michiel?